voor 1 door Michael Sever. De stand is 1-1 voor de doelpunt van Erwin Zwart. En 2 door de Linden. Voor Johannes Schot. Lieneke Pries staat daar goed op te letten. Zij brengt de stand op 4-3. Vier door Danny de Lille. Friso Bode kon in de herkansing, hij maakt 5-4. Zes, 5 door Nadine. Zes door Johannes Schot. Acht, 7 door Tim Fokstra. De stand is gelijk 8-8. Doelpuntenmaker Danny de Lille, zijn derde doelpunt. De voorsprong 8-1 door de doelpunt van Richard Kurs. Opnieuw een doelpunt van Richard Kurs. Hij brengt de stand op 8-10. Voor Nadine de Lille. Door Tim Fokstra.
tweetje tussen Marjolein en Friese Bode. De laatste maakte 10-11. (10-12) door Johannes Schot, zijn vierde doelpunt. (11-12) door André Zwart. Derde doelpunt van Lieke Pries. (12-13) door Maaike Steenbergen. (13-14) vierde doelpunt van Danny den Doelen. (14-15) derde doelpunt van Marjolein Krok. (15-16) door Laurens Leeuwenhoek. (16-17) Richard Kunst, zijn derde doelpunt. En dat is vijfde doelpunt van Marjolein Kroon. Zij brengt de stand op 17-17. En opnieuw een wissel. Julian Bosma is weer in het veld gekomen voor Friese Bode. Daar komt op voorsprong 18-17 is de stand. Doelpunt te maken André Zwart. Opnieuw derde. (18-19) door Maaike Steenbergen, haar derde doelpunt. (19-19) door Erwin Zwart.
20 door Anita de Ridder. Een stapafdeling door Friese Bodem en is dat op 21-20. Nu is het stand 23-20 door André Zwart. Naar die de 23-22 door Richard Kubbers. Door Johannes Schot. Ben Jansma, Hader Noord. Zevende doelpunt van Den de Dun. Johannes Schot. ...26 door Nadine de Dun. Vlokstra, hij brengt de stand op 26-26.
eindstand van deze wedstrijd 26-26. Volgende week zaterdagavond 13 januari speelt Polderk uit de Noorderlijke Derby tegen de KAS 46 in Nijmegen. Aanvang van die wedstrijd is 8 uur. Iedereen nu bedankt voor het bezoek aan deze wedstrijd en nog een fijn weekend. Spelers, begeleiding en supporters van de PSC nog een goede terugreis naar Zuid-Holland.